De gouden medaille van het Olympische team van 1996 in Atlanta staat deze uitsturing centraal. Maar liefst 4 Friesen winnen bij belutsen en we binnen gerust dat ze hier al jaar aan de tafel zitten. We beginnen met de coach Joop Albeda, een van de leden van de Wonderful Six, Jan Postuma, Olaf de Verschrikkelijke van de Meulen en sail- en beachvolleyballer Richard Schuil. Mijn naam is Roelof de Vries en dit is de Olympische Sportcast van Omroep Friesland. Wat een druk voor de spelers van het Nederlands team. 15-14 achter. En nu de zenuwen in bedwang houden. Toffoli is goed. Stop Guido Guts is goed. Bas van der Voort slaat hem in. 15-15. Bas van der Voort is goed. Gepakt. Kansen op 16-15. Ronzwerven mag het doen. En die gaat buiten de lijnen. Wordt tegen Pavia geslagen. En het is 16-15. Matchpoint van Italië weggewerkt. Nu matchpoint voor Nederland. Het is nog niet gebeurd. Want Nederland heeft de opslag. De Italianen kunnen 16-16 scoren. Maar die is heel slecht. En nu kan die alleen maar over het net gespeeld worden. Nu kan Nederland het afmaken. Ronzwerven. Maar nog niet. Toffoli. En dan Gianni. Nee, buiten de antenne over. Ja hoor. Nederland wint met 17-15. De vijfde set. En Nederland wordt Olympisch kampioen. Ja, dat wie je doet. Ik vind het oprecht mooi dat je hem hier binnen. Wat is ik wie toen tretjen. Maar ik weet het eigenlijk al hier nog. Ik had het al hier goed beleven. Hij hem dit ook heel vaak bij Rob Schoen, Olaf? Nee, alleen als de Olympische Spelen weer in beeld komen, dan komt het wel weer voorbij. Ja. Maar voor de rest niet zoveel. Nee, Jan, het is net zo dat je 1 keer per jaar even YouTube opent of wat dan ook. En dan zeggen ze van, nou, ik wil er even naar Sjen. Nee. Nee? Nee, maar net omdat ik zit net aan het verlegen, maar zo van het, of het komt zoals nou, komt het even voorbij. Ja. Richard Schuil? Nee, ik ook niet. Nee, hè? Nee. Ik denk dat we toch een nuchter zijn als Friesen, dat we het niet snel terugkijken of zo. Hield dat ik voor de coach? Ja. Nou, ik ben er wel natuurlijk wel wat vaker mee confronteren. Ja. Maar ik zie je het net op. Nee. Maar het is wel een beetje voor mijn geschiedenis dat eigenlijk mijn tweede geboorte is. Voor die tijd wie wist mensen echt wie ik wie. En de dag daarna wist iedereen waar wij kwamen. Een tweede geboorte? Ja, dus ik zag er oud uit voor mijn leeftijd. Ja. ik zou vooral zeggen, hard deze sfeer vooral vast. Het wie, ik ben echt, dat zei ik al, ik ben blij dat je me binnen, maar Olaf, het wie nog wel spannend. Als je de jouw Fries nu 16 hierbij wezen worden, wat is het eigenlijk van, nou, wat ik hier wil komen, wat maak je hier eigenlijk? Toch? Ja, wat verhaal moet ik vertellen? Het is wel bekend. En elke keer, ja, maar het komt ook elke keer wel weer terug. Ja. En dat is, aan de ene kant is het natuurlijk fantastisch, maar ja, elke 4 jaar weer hetzelfde verhaal vertellen. Nou, dat is wel een mooie teaser van de rest van uw jury. Dat is natuurlijk wel zo. Ja. Hè, want het komt elke keer op hetzelfde neer. En ik snap wel dat het een fantastisch sportmoment is geweest voor Nederland. Ja. En het is ook wel bijzonder. Het is wel de eerste keer, maar hier rond tafel. Ja. Is dit de eerste keer dat je met je fjouwen hier überhaupt ergens zitten, met je fjouwen als fjouwen Friesen? Ja. Zo'n jongetje 16? Ja? Ik denk het wel, ja. Als je fjouwen wil, ik ben wel vaker bij mijn Waarden West, waar we een reunie gewoon in 2012 in Londen bij mijn Waarden. Oh, ja. En een aantal sjoggen waren wel in Rietser. Maar dat is echt wel de regel om dan het hele circus bij elkaar... Ja, maar toen waren we 54, dus het weer een vruchtbaar team. Ja. Jan, hoe vaak show je elkaar dan nog? Ja, Olaf, die ben het iets net, dus dat is heel oors. Ja. Nou Joop, ik zou nou en dan eens even, vanwege omdat hij ook dan de woord in Friesland had. En voor de rest, ja, een reunie. Ik heb wel eens een keer een reunie bij je thuis. En bij indoorwedstrijden af en toe eens een keer ook. Ja, dat denk ik wel. Ja. Bij de dames bijvoorbeeld. Ja. Dan is iedereen er wel, was jij er ook. Was iedereen er. Want je bent alle twee, Olaf en Jan, je bent alle twee in Friesland. Jo ben je nou in Oranjewoud? Ja. Ja, dus je bent echt weer, want je komt uit Jesterwoud. Ben je nou weer thuis dan? Is dat dan? Nou, het is wat droeg in Oranjewoud. Oh. Dus mijn huis is wel wat te keep, omdat ik er toch wel graag wat beter bij haal. Ja. Toch wel, nou ja, naar Snits dan. Ja. En Richard, waar is nou in Amsterdam? Ja, al een hele tijd al. Ja. Sinds 2010. Ja.
Ik wil laatst nog even weten wat je hem nou doet en hoe we er nou bij zitten. Maar eerst even waarom hij dat gouden moment. Of ik voel eigenlijk, denk ik maar je permissie, als je hem het goed vindt. Eerst even waarom hij de jaren 80. Omdat, maar ja, goed, als ik daar een beetje mee inlees, misschien is het daar al een beetje begonnen. Op het moment dat Avital Selinger de coach was en het Bankras-model betocht had. Is het daar een beetje de opmaat Westerhof tegen 96? Of begin ik dan eigenlijk al te vier waarom? Nee, dat is hartstikke slim. Want Ja? het is, uiteindelijk ben we daar begonnen en met het idee van, we winnen doen 34ste volgens mij op wereldranglijst. 34ste. Ja, doen we begonnen zoiets. Ja, Dus- precies. En een periode later, wie 88, de Olympische Spelen, daar moest je nog wel voor kwalificeren. Maar daar waren we 5e. Ja. En dan, In 88 in Seoul. ja. Ja. En dan is het uiteindelijk, dan is het wel loon aan werken, zeg maar. Ja, daar wie in Jo toen al bij. Ja. Op dat moment. Jo wie volgens mij die enige nog, hè, onthoud daar. Want wij Olaf waren en wat Richard jongers. kan wel letter bij. Volle jonger. Dat zijn Nou, jouw... stuk jonger. Ja. Maar hoe wie dat om daar... prachtig. laten we eerst even dat... Ik denk dat iedereen het Bankras-model nog weet. Wat hoort dat correct in? Wat wie dat? Ja, het bankersmodel, eigenlijk het Arie Selinger, Sint-Johannes Avital, die spelen bij Brother Martinez. En dat weer een hele goede trainer. Die kwam uit, uiteindelijk in Amerika had er heel goed presteerd. En die zei van, kom maar naar Nederland, ik ben grote jongens al hier en hier is wel toekomst. En toen ben ze bij Brother Martinez begonnen als vereniging, zeg maar. Ja, in Alpstelveen. En Amstelveen. En later is er uiteindelijk het Nederlands team van maken. Dat wil zeggen, toen hadden ze een idee. En het bestuur en de sponsor en Arie Selinger zelfs. Zei van, mij zien treien, als we dat nou vorm willen krijgen. Dan moeten we eigenlijk alle goede spelers uit Nederland in het hak zetten. En gewoon trainen alle dagen. Maar dan willen we geen competitie meer. Het zij in Nederland, het zij in het buitenland. Alleen nog maar trainen. Alle dagen. Elke dag haast ongeveer. Alle dagen. Echt oprecht zo'n dagen in de min of weekend. meer. Maar ik wel eens een dag vrij. Maar er moest ik geld komen. Dus op een gegeven moment weet ik nog wel eens dat begonnen we met de trein. En dan fjouwerroeren of zeg maar wat. En dan weet op mijn tijd nog eens een keer een kliniek Jan. Ja. En daar konden we geld mee verdienen. Ja. En die ene keer weet in Burgum en de andere keer weet in Maastricht. Oké. Dus, en de volgende dag weer gewoon trainen. Dat wie dan... Wie dat leuk? Op zichzelf wie het wel leuk, maar het weer wel heel belastend. Ja. En zeker wat ik zei is, als je alle dagen in en weer maakt en het niveau wordt wel steeds beter, maar dat betekent wel dat je meer investeren moet in jezelf. En dat is helemaal geen probleem. Maar dat je dan ook nog eens daarbij het geld verdienen moet, dan met die clinics. En wat ik zei is, die ene keer weer in de buurt en de andere keer weer helemaal onder in het land. Dat wie dan als extra. Maar je kreeg zelf geen yield? Ja, we Je hebben een bepaald basissalaris, dat wie de afspraak. Ja. En Maar je kon in de boetland natuurlijk volle meer verdienen waarschijnlijk. jawel, maar dat wie de afspraak. Ja. Als je om mij doet, dan doet je een clubteam. Nee. En dan kon je gewoon maar akkoord? Nou ja, Moest. Nee, dat moest net. Oké. Dat is, we kregen een contract van hier. Ja. En het hier erop weer. En het hier erop weer. Dus we kregen net een langdurig contract of zo. Nee. En Olaf, wanneer kwam Sto erbij? 91. 91. 1,5 jaar is een beetje voor Barcelona. Want eerst wie er in 1988 spelen in Seoul, daar ben je 5e. Dus toen wie het niveau al wel volle hegen kwam. En toen werd het niveau nog heger toen Olaf erbij kwam. Ja, nou, de win direct begon voor het. Hè? Dus hij moest dat Het was min of meer opvulling. Nee, hoe heet het? Toen kwam ik erbij. Ook omdat een paar jongens die waren vertrokken naar Italië. Ja. Die kozen wel voor het geld. Ja. En dat kwam ook min of meer door Selinger. Want die koos ook voor het geld in Japan. Ja. En toen zeiden die jongens ook, ja, dan hebben wij ook de vrije keuze. Ja. En toen ben ik erbij gekomen. Oké. Wie is er ooit net bij kwam, stinkt dan? Met Arie Selinger misschien niet. En toen hadden we Harry Brokking als trainer en die haalde mij er wel bij. Ja. Omdat je toen ook weer op 12 spelers kwam. Oh ja. Maar uiteindelijk kwam Arie weer terug. En die heeft me erbij gehouden. Ja. Dus, Richard, wanneer kwam Sto Goed ook. erbij? Ja. Ik eind 92 volgens mij. Oh ja. Toen was mijn eerste toernooi. Toernooi bij Apeldoorn toernooi.
Apeldoorn-toernooi, ja. Ja, maar in december wie nog te spelen in Barcelona, 1992. Daar helde je hem toen de finale, die verleidde hem wel. Wie dat eigenlijk een verrassing dat je hem toen de finale helde in Barcelona? Nee? Je bent heel resoluut. Ja, nou, dat weer het doel. In de eerste keer in Seoul weer het eigenlijk... het gaat wel eens vaker zijn. De fotocamera mij en geniet van alles wat er is. En we zien wel waar het schip te lonen komt. Ja. Maar in 4 jaar daarna wie het wel de opdracht zegt van we gaan nou voor de medailles. Ja. Je won dan in de kwartfinale van het Grutte Italië en in de finale verleerde je hem mooi 3-0 van Brazilië. Ja. En hoe wie dat? Terecht. Terecht, ja, kansloos. Ja, kansloos. Ja. Speelde hij beide een grote rol in die finale, of dat hele toernooi? Nou, ja. In valbeurten. Ik speel wel, maar dat wie mij Peter Blazer kreeg een blessure. Oh ja. In de hele finales, weet ik niet. In Italië. Tegen Italië. Ja, Italië. Ja, Kwartfinale. En toen kwam Avital en net Avital is een prachtige spelverdeler, maar die hier qua lengte wat moeite met blokkeren. Ja. En dat betekent dat het al even terugspelen naar de rest van de spelers. Ja. Joop Alberda, je bent pas in 94 coach. Hoe ga je dan naar die speling? Wie 93? Ja, Oké, nee, dat zit verkeerd op Wikipedia, sorry. Ja, kun je net vertrouwen, hè? Nee. Een 92 wie Barcelona, hoe ga je daar naar zien? Hoe ga je dat volgen? Wat weet je er nog van? Oh, ik zie het op de camping. Het hele toernooi op de camping. In Maastricht. Oh ja. En dan ik zit handjes bij de finale en mooi Ja, leven. nou, ik zo de geschiedenis van Jan en Olaf en Richard, dat wij hier al jarenlang steeds veelbelovende jeugdteams. Dus iedereen zei van een hoop, Jan zit in een lichting, daarna kwam Olaf en daarna kwam Bas en Richard. En iedereen zei dat wij zo volle talent hier, maar we dienden er niks mee. Alles kriegelen mansjes. Dat is een beetje het waait, dan gaat het erof omheen of ze vallen om. En wat Arie die had gewoon zei, we kunnen gewoon volle trainen. We meidje gewoon van jongens, meidje van kerels, want ze binnen al je groot. We in het grootste land ter wereld ongeveer. Ja. En mijn analyse dan weer van dat het verschil tussen dat wij in de rondte de wedstrijd al wonnen, dat we in snelheid net wonnen. Wij spelen wat te traag in mijn eigen. Ja. En toen kwam Bas van der Goor en Guido Geurtsen. Dat waren 12 spelers die in mijn optiek de puzzel wat compleet zo'n meidje. En zo heb ik het wel een beetje naar jongen, nog net helemaal van wat dat dan wordt. Want ik hier gewoon geen baan. Ik ben gewoon supporter. Ja. Heb je toen al gevraagd, Joop? Ja, ik denk dat ik in 89, toen Arie voortging, ben ik voor het eerst vregen. Okay. Toen de ellende ontstond, is het nog een keer gebeurd. Had ik er weer op zo gelukkig is dat net trokken. Omdat ik gewoon te jong weer. En daarna misschien ik nog. Waarom kreeg ik gelukkig dan? Omdat je gewoon toch tot de feeling hier? Het moet wel een beetje passen. Op het moment van een logische moment is gewoon naar de spelen om dan naar de spelen om wat te verhoren of in de staf of in de spelersgroep. En mijn overtuiging weer wel dat de groep zat die mij met waren spelen hier, dat net meer goed in een nieuw bankrasmodel, wat meer een manier van denken is dan eigenlijk dat het nou zo'n model is. Want het weer dat had Arie erin gebracht. Onbegrensd denken, onbegrensd handelen, alles kennen en waarom zouden we in goud winnen kennen met een groep. Ja. En toen gingen ze tweede worden in Barcelona en dan wordt het natuurlijk al wat kritischer, want dan zei het CBS dat de boppen de tweede plak minder rond is dan eronder. Ja. Ik kom uit Friesland, ik ben een Lietsmansje, dus het zal wel minder gaan. Nee, dat is de logica die er aan achter zit. En dat toch... Viel niet die druk ik dan? Dat spelen dat echt? Nee, maar dan vind ik het leuk worden. Ja, dat moeilijk wordt, vind ik het wel leuker worden. En het is net een makkelijke reiswest. Nee. Dat kan ook makkelijk worden. Het weer het begin van professionalisering van de sport. En je kan ik rustig zeggen dat na de finale had Mickey Huibrechtsen mij vregen, weet toen de voorzitter van de NOC. Okay. Ik zou het leuk vinden als net naar Italië giert, maar dat is bluest. En wat je mij maken van die kelder van Europa. En nu word je 84, weer in het ziende van Europa. Spelen we in Grains. En naar Mount Olympus, daar heb je hem 10 jaar dien. Dat is wel heel bijzonder. Dat gebeurt net zo vaak. Nee. En daar zitten wat elementen in. Kan je die vertalen voor de hele Nederlandse topsport. Ja. Dus dat heb ik nu vanaf zo'n 90 tot 2005 die in mijn aantal meesken. Ja. Om eigenlijk het bankrasmodel gewoon te vertalen voor alle takken van sport in Nederland. En daar bouwen we nu nog steeds op verder. Wat veranderde toen Joop Alberda de coach had van Jum? Niks. Hij zou niet hier dat bevestigen. Betaal.
Nee, Letterlijk en figuurlijk. ja, maar nou, voor mij... Maar ook wel een manier van trainen en spelen, toch? Nou, we gingen wat minder trainen bij het Nederlands team. Maar dat kwam ook omdat we in Italië speelden. Hè, dus dat Want je mocht kon je niet toen meer wel. vergelijken. Nee, Je kon het niet meer vergelijken. Voor mij weer belangrijk in Nederland leert net op het scherpst van de snede te libben en te werken. Oké. Hè, zoals de wielrenner leert in de Tour de France, volleybal leert in Italië. Waarbij een voorzitter binnenkomt die zegt, als het nou net wint, dan hel je gewoon wat geld van het inkomen nou. En daar spelen ze elke week onder druk. Dat kan je in Nederland net simuleren. Nee. Dat is bij voetbal net zo en dat is bij volleybal helemaal net zo. En wie me nooit zo ging, dat we net in een bankrasmodel moesten blijven hangen, maar dat de jongens recht in op de volgende stap bovendien worden de verhaal ook wat opener en er kwamen steeds meer kansen om gewoon een serieus inkomen te verdienen. Ben je net daar? In eerste instantie? Ik ben de eerste. Maar wat ik nog steeds doe, is toen we begonnen, we 20ers, maar je min of meer het team van Zwerver, Blanchet, een beetje de basis en zo. En toen Joper weer wel 30ers, een beetje. Dus dat scheelt echt qua leeftijd. En ervaring. En dan praat je ook een andere taal. Dus hoe heet het? Avital of... Arie die weer heel disciplinair en heel erg terecht, maar die wil drempels verlezen. Maar dat laatste stukje, dat er een soort probleem mee misschien. Of een taalbarrière, of omdat we te volle Nederlanders zijn, ik weet het net. Maar wat er creëerd had, dat is wel heel bijzonder. Ja. Dat is, hij is wel de grondlegger geweest. Dat absoluut. je eigenlijk al maar het leuke wie wel, dat als iemand dat begrijpt, die gaat er maar verder. Nou ja, en dat wie dus, dan krijgt iedereen een ruimte. En ik ben een van de eersten die dan voortging naar Italië. En ik moet eerlijk zeggen dat we daar eigenlijk alleen dat we op het juiste moment. Ik ben 26, dus een van de oudere spelers op dat moment. Ja. Maar dan komt het eigenlijk. Ja, maar Joost is op jouw antwoord op de vraag wat voor oorlog doen niks. Dat vond bij mij dan eigenlijk net in. Nee, maar het grote verschil wie met Olaf en met Henk-Jan en met Ron. Ja, Ron Zwerver. Heb ik alles met de jeugdteams meemaken tot 86. Daarna ben ze grutter worden. Die gaan gewoon naar de volgende squallen. Animo en Snake. Daar heb ik ook Joop gehad. Dus dat voor mij... Maar ik bedoel, in Italië krijg ik ook een trainer. Daar ga ik het ook niet voor te uitzoeken. Nee. Dus je moet gewoon doen wat goed is om beter te worden. Ja. En een trainer, die kan je er wat bij helpen, wat bij sturen. En die geeft oefenvormen. Maar zo klinkt het alsof de rol van de coach overschat wordt. Ik heb met Arie Selingen tijdens dat hij mijn trainer was, heb ik nooit een woord gesproken. Nooit? Nee, maar die zei, jongens, we're gonna do this. Or we're gonna do that. Ja. Nou, dat deed je. En Jo wel dan? Ja, hij praat Hebreeuws, dus dat is wat moeilijk voor mij. Maar ik slipte bij zijn zoon, dus Avital. En die dan, die kwamen altijd praten. Die waren altijd bezig met volleybal. Ja. Dag en nacht. Nou, dat vond ik op een gegeven moment niet meer leuk. Oh nee. Je moet wel wat oren denken. Ja. Nou ja. Ja, vind ik wel. Dat snap ik. Want maar het is geen verwijt hoor, naar Selingen. Nee. Maar dat zeker niet. Dat weer nodig op dat moment. Weer dat nodig om die doorbraak te krijgen van oorsdenken, oorswerkje. Ja. En oors dan weer datzelfde, zeg maar, poldermodel. Nou, de best ook getalenteerd, maar zo is dat nog wel waar, jong. Ja. En de twee opmerkingen die je kreeg na Olympische goud, wat jammer dat je een vak leert hast. En wat dat is nou eigenlijk voor de kost? Dat weer hoe Nederland naar topsport zegt. Dat is nou heel oorswillen. Dat kun je eigenlijk net voorstellen. Inderdaad. We hier toen ook maar 2 netten eigenlijk. Hè? Nederland 1 en Nederland 2. En we hier uitsprutsen met Google en met YouTube dat we het internet pas iepen. Dat wij Olympisch kampioen worden. Dat gaat het specialer maken? Ja, dat maakt het. Dat is de enige wedstrijd. Schenkest, dus Nederland 1 of 2. Dat weer oren kwamen wij naar voren, want wie het laatste onderdeel van de Olympische Spelen. Ja. Dus dat die een ingerichte marketingmachine is het. Als nog even terug naar de finale, want dat is natuurlijk het hichtepunt. Maar Olaf en Jan, je hebt het in Napels in 1994, zie ik dat goed? Nee, ik zat in Napels en Jan... Montichiari, toch? Montichiari en Milaan. 94? Brescia. Dan zit ik in Milaan, denk ik, hè? Ja. Maar in 94, je mocht dus wel naar Italië, maar Olaf, laten we daar even naar luisteren. De woord eigenlijk zeggen van, ik ga naar het Nederlandse team taal. Luister maar eventjes. Ik heb
ja, op dit moment bedankt. Omdat het gewoon te weinig vrije dagen heb kunnen krijgen van Joop. Dat is eigenlijk de grote reden. Het klinkt heel simpel. Het klinkt misschien heel raar, maar dat is wel een grote reden. Ik ben hier nu nog bezig met de competitie. En ik zou dan twee weken vakantie kunnen krijgen deze zomer, als we bezig zijn met het Nederlands team. En ik heb aan Joop gevraagd of ik eventueel een paar weken extra zou kunnen krijgen. Ja, en dat kon dus niet. Het feit dat Joop Alboeda op jouw verzoek negatief heeft gereageerd, betekent dat, denk je, dat je in zijn ogen niet belangrijk genoeg bent voor het Nederlands team om jou die rust wel te gunnen? Nou, dat weet ik niet. Ik bedoel, als Joop mij een waardevolle speler vindt voor het Nederlands team, gegeven. Dan roept hij mij misschien wel weer op voor het EK. En dan heb ik mijn vakantie ook gehad. Ja. Maar dat is opname in Hilton. Ja. Nee, dat kan je duidelijk zeggen. Ja. Het vlakke wetter, dat is gewoon... Dat wetter met jou. Ja, nee, maar dat wetter niet oranje wat. Dat is gewoon het Islamar. Maar dit is toch Hij zei dat niet Napels zo hier. moeilijk? Nee, natuurlijk net. Ik voel het wel bijzonder dat je zei van nou. Maar dan is de vraag. Nee, het is heel simpel. Ik speel in Napoli, Ja. daar verdien ik mijn geld. Ja. Dan op een gegeven moment doe ik vanaf 91 de vakanties met misschien een weekje tussen Italiaanse competitie, Nederlands team. Ja. Nederlands team, weekje vrij, Ja. weer naar de competitie. Ja. Ik zat in Napoli, daar doe je niet alles met vliegtuig. Nee. Dus dan zat je soms na de wedstrijd 12 uur in de bus. Ja. Kwam je maandagochtend om 10 uur. Kwam je in Napoli, was je de hele dag wat brak. En dinsdag begon de wedstrijd, de week weer. Dan had je ook nog wel eens bekercompetitie. Nou, dat vond ik heel pittig. Ja, dat kan je je voorstellen, ja. Dus ik heb mijn keus gemaakt Ja. toen. Van, als ik bij het Nederlands team ga volleyballen, Ja. wil ik op en top zijn. Dat heb ik voorgelegd aan Joop. Joop is de coach, de trainer, die beslist van, nee, dat wil ik niet. Nee. Nou ja, dan is dat toch geen verder probleem. En toen? Wat gebeurde er toen? Nee, maar dit probleem wat Olaf nou vertelt, dit is in alle teamsport, nou elke sport. Hè, dus dat bijna in de kalender gewoon geen rust meer is. Iedereen die geeft maar competitie, nationaal team, competitie, nationaal team. Ja. Er is überhaupt geen rust Nee. of een Nee. periode dat officieel gelicenseerd eigenlijk gewoon vrij is. Nee, maar Jasper werd kampioen bij Nantes en die zei, ik wil eerst wel even de weekend vrij, hè? Want Ja. ja. Nou ja, dan is het even hoe lees je dat met de coach en dan uiteindelijk beslist de coach van ja of nee. Dan kun je dan een volgende conclusies doen. En de zegt van oké, ik zal wel het Joop me weer uitnodigt voor het EK. Nou, hier erop hebben we... Gebeurde dat? Ja, volgens mij wel. Helaas wel. Richard, vertel eens. Ja. Moeten we het hier even over hebben? Wat ging er door je heen? Nee, want Olaf die kwam dus niet, dus mocht ik spelen. Ik was de hele World League, heb ik gespeeld. Ja. En dat was voor mij ideaal, want dat was namelijk 95, dat was dat we tegen Italië speelden in de Rijnhal. Ja. En we hebben echt goede wedstrijden gespeeld. Voor mij was dat, anders had ik niet gespeeld. Nee. Olaf was beter dan ik. Oh. En hij kwam ook terug terecht voor de EK, dat was natuurlijk maar een grapje. Maar ik kon wel die zomer, de hele zomer spelen. Ja. Maar ziet er dan spanning op? Of wie dat eigenlijk, nou ja, dat wie dan iemand zou aankleden en hij een bun? Nou, er werd van de boetekant werd er heel veel druk op lijn. Zo van, nou, mat iemand net altijd ter wijze en dan dat je aan de binnenkant in het team was. En waarom krijgt hij wel vrij en ik een keer vrij? Ik weet ook wel dat we dan poos met Ron en Peter ben. Ik was een periode er gewoon uitwest in de World League. Gewoon omdat de jongens oost oerbelast. Ja. Of gewoon moeizaam hanteerbaar worden. Omdat ze gewoon overbelast worden en gewoon ook gedrag vertonen. Ja. Nou, dat wou ik voorkomen. En de Olaf is zo verstandig best. En ik denk, van, nou, ik wil een goede relatie met Joop houden. Want uiteindelijk wil ik Olympisch kampioen worden. Dus Ja? Nee, maar dat was verder voor de rest niet zo'n groot probleem, volgens mij. Nee. Joop beslist. Die is de trainer. Ja. Die Dat zit weer gewoon zeggen van Nee, maar waarom liet je dit stukje eigenlijk überhaupt zien? Nou, eigenlijk wel. Ja. Ja. Want, nee, maar het is wel Dat is mooi. grappig. Het is wel een grappig stukje natuurlijk. Maar het is verder niet zo een issue of zo geweest. Nee. Want, Nee, maar voor mij, maar dat voor is mij heel als simpel. trainer wordt het natuurlijk met Richard, waar iedereen wel van zegt, van dat wordt een komende ster. Ja. Jouwt dat hem wel wat rond hem, maar aan de andere kant, ik ben wel iemand die het wel prettig vindt om een hele tijd mij min of meer dezelfde samenstelling te spelen, omdat ik denk dat bij volleybal afstemming
hartstikke belangrijk is. Ja. En we hebben in Nederland hier, en dat bewijst zich nou ook wel, we hier toen een hele bijzondere generatie zal hierbij waren. Dus de generatie van Jan, van Olof, Ron en Ron Zwerver en Henk-Jan Held. En er zit nog een keer bij. Maar die wie van Jansen generatie. Okay, ja. Die wie kreeg op de verkeerde dag geboren. Dus die voel uit alle... Ja, nee, als je 31 december of 20 december geboren bent, dan doe je nergens aan mij. Nee. Dat is zo'n... Maar wie je een vreune groep eigenlijk? Die groep van 96 bijvoorbeeld? Wie of zit van nou... Nee? Niet echt, hè? Nee. Jan Zuid, nee. Richard, nee. Nee, maar weet je... Nee, ik zit er wel van. Maar je had Barcelona. Ja. 92. Ja. Speler. Dan... Ik denk dat dat de kracht ook wel van Joop is geweest. Van, in Barcelona was het helemaal loszand. En waren er allemaal dingetjes, die issues over zakken, over broekjes. Ja? Nou, ik onderbreek je eventjes, want daar heb ik nog een fragmentje van. Want wie nevens mij wel wat met Ron Zwerver. Even zien. Ron Zwerver heeft gezegd, ik wil niet langer met die 3 Friese spelen. Ja, maar ja, dat is inderdaad binnenkamers besproken. En dat zal niet naar buiten komen. Ja, dat is dus wel naar buiten gekomen. En dat is heel jammer dat het zo gegaan is. Wat denk je maakt jullie als Friese onacceptabel voor Zwerver? Weet ik niet. Dat zou ik niet weten. Misschien onze uitstraling. Ja, er werden dan dingen gezegd van na een wedstrijd dat we lopen te dollen. Dat was na het WK, na de verloren WK-finale. Ja. Iemand de vinger toewijzen, dat vind ik zelf niet van klasse getuigen. Het is wel een aanval als zulke dingen gezegd worden, maar het is... Ik laat me dat over me heen lopen en ik ga me daar verder niet druk op maken. Ik bedoel... Maar het kan wel van invloed zijn op je internationale carrière. Nou, ik denk dat het aan Joop ligt. Ja. Maar wat wie dat dan krijgt, want zoals Olaf daar van, ik weet niet precies wat het is wat Ron Zwerver nou Tjenus had, maar nou misschien wel. Wat wie dat doen? Of zou het van helemaal geen zin om dat op te rakelen? Nou, ik denk, want ik weet het niet eens zeker. Nee. Maar ik denk dat het gewoon zo is geweest van Ron, die is het bankrasmodel gewend. En dat had hij voor ogen van, zo moet het. Een andere weg is er niet. Nee. Totdat hij zelf in Italië ging spelen, toen veranderde hij al. Oh ja. Van die Italianen die alles wonnen. Wereldkampioen, Europees kampioen. Ja, hier vaak twaalf. Geen Olympisch kampioen trouwens. Oh. Ja. Nee, maar die dronken wel eens een wijntje tussen de middag. Ja, niet dat wij dat deden, maar dat deden die Italianen die zo goed waren. Oh ja. Toen dacht hij van, ja, misschien is er ook wel een keerzijde. Maar dat had hij op dat moment volgens mij nog niet helemaal in de smiezen. Nee. En op het moment dat Jan zei, dit getuigt van weinig respect, zeg ik de tom omheen gegaan bij Richard. Waarom wie dat? Nou, ja, het was een beetje groepjesvorming wel. Oh ja. Je had er dan Ron en Peter, die waren veel. Lassier. Jullie waren dan veel. En ik was dan meer met Mike, die andere jongeling, zeg maar. We waren allemaal groepjes. En Joop was dan degene die dat allemaal bij elkaar hield. Wie het een duiventil bij de Albra? Manager. Nou, ik denk dat Olaf dat wel goed beschreeuwt. Dat wie ik in een leeftijd, dat ze het gevoel hier, en met name dat Ron, ik wil het gevoel, ik ben een medeoprichter eigenlijk van het bankrasmodel. Oh ja. Ik viel me daar verantwoordelijk voor samen met Avital en met nog een peer. En dat we teruggaan, moeten we dat nog een keer doen. Dus eigenlijk gooien we de hele bolide fot en we maken naar je Formule 1. Joost zei, maar Joost zei dat nee, net. dat doen we net. Want waarom net? Nou, er is vast vol goed spul. Okay. Wat nou, en ik hier met de bond uitbreiding, ik doe het 2 jaar om door die crisis van Barcelona heen te komen en te zien dat we zo'n team krijgen. Maar ik weet net of ik 96 wel helje, want dit is wel een team in crisis. Oké. En waarom weer dat team in crisis dan? Want je bent twaalfde op speel. Ik bedoel, ja, je wordt het eerste, maar... Nee, maar het is heel intensief. Die man binnen 6 maanden bij me waren bijna dagelijks. Ja. Hij had een zwierde competitie in Italië. Komen dan waarom nationaal team bij 6 maanden bij me waren. Ja, dan sliep je dus 6 maanden met dezelfde man op een keer. Dat je wel eens wat oors willen. Dan kun je gewoon naar Michel of luchten soms. Nou, en dan ben ik jongens die bij Ron van, we moeten de geschiedenis nog een keer doen. Ik
jongens, en misschien dat symbool weer voor Ronald Sootsma en Richard en Olof en Jan, dat die ik wat relaxter soms weer naar ouder van, oké, we gaan dus best doen, dit is het resultaat, morgen verder. Ja. En dan weer ik een generatie die steeds maar dat, zeg maar, goal naar ouder van een wedstrijd, dat weer de standaard. En dan ben ik mensen die heel oors reageren op een verlies. Ja. Dat hoeft net te goal. Sommigen wel, maar net iedereen. En dat alles oer in een kap en iedereen, alle gelijke monniken, dat weer eigenlijk de valkuil van dat ding. En dat heb ik proberen te doorbreken. Is dit een goede Nou, analyse? dat bedoel ik. Dus. Ja. Dat is dus de kracht van Joop geweest, volgens mij, voor 96. Maar dat is dat. Hè, we zeggen hetzelfde. Zo van, hè, Arie die drempels al even verlijn en Joop die praten over de taal en die wie wat beter op oudere leeftijd met het groepsgebeuren bezig. Ja. En nou ja, krijg daar zwerven dat wie de vaandeldrager van het Oranje Skip. Ja. Dat wil je En niet. wij vonden dat eigenlijk ook wel mooi. Want? Nou ja, had er een interview of weet ik het wat. Nou, dan hebben we dat altijd nog dan. Dus wij schoten hem naar voren. Zeg je nog maar voor Ze zijn nog lang op reis naar de afsluiting die ik al met de hoesten ging. Doe dat maar. Dat is hartstikke leuk. Je vies toch leuk. Hartstikke bezig. Olaf Rietza, hè? Ja, Wie is toen ik altijd van interviews? Maar daar is niks mee. Wij weten blij dat we niet zwemmen trouwens. Ja, want En steeds heen en weer. ik kon niet meer even bij wij. Ja, dan ben we even gewoon. Ja. Richard, Tenminste, ja, daar wennen ze toe al in Nee, ik Amsterdam. Nee, ik was toen in Drenthe. Oh, Drenthe. Ik pakte zeg maar de polder en jullie gingen al via de afsluitdijk. En ik kwam elkaar ergens alweer tegen. Paardje hoop was het. Maar we hoorden wel bij het groepje natuurlijk. Nee, maar Ron Zwerver had natuurlijk wel een geweldige voor... Hij wie even tijdelijk het symbool van het bankrasmodel. Of van het model van een groep die op wijze om goud te winnen. En dat die in Nederland nog nooit eerder gebeurt eigenlijk. Dat meesten gewoon zijn, begin mij met meestal 12 van in een hok. Nee. 50 ballen. En we hebben Arie Selinger als een toptrainer. Silver won in Los Angeles. Ja. En we willen goud winnen. Ja. Dat weer nog nooit gebeurd. Nee. En dat wie één persoon die dat eigenlijk het meest representeerde. En dat weer Ron. En Ron die een mooie speler. Speler die we nog nooit horen hier in Nederland. Of meesten. Wie die de beste speler van het team op dat stuit ik? Of zit er in je... Er zitten veel te volle specialisten in. oké. Als je, dat als je, dat als zo je stellen. nu kijkt naar het Nederlands team, je hebt 1 topper. Ja, dat is Niet meer. Nimir Abdelaziz. En dat waren allemaal toppers Oh, ja. in die tijd. Dat was een goede generatie. Ja, Ja, alles dat kwam waren samen. allemaal toppers. Ja. De koers, Ja. de kerst altijd zien voor wie is eigenlijk naar het stadion. Ja. Waarom is dan naar volleybal zien? Daar wie al deze spelers wie een bijzonder. Ja. Kon je hem dan ik als favoriet of de favoriet? Of wie Italië de favoriet van de speler toen? Italië weer de favoriet. Ja, wie ik de nummer 1 op de World Ranglist toen, denk ik dan? Of... Ik denk dat die World League dat de eerste keer dat we Nee. hem pakten, toch? Ja. Volgens mij stonden wij toen eerste. Nee, die niet. Oh, na de tijd pas. Oké. Pas na de Olympische Spelen kwamen we op nummer 1. Ja, dat weet je ook beter. Maar Italië wie de favoriet en wie dan de nummer 2? Wie dat het een En beetje? dan zie ik het hun spelen in finales en zie ik keer verlen. Daarvoor. Ja, dat weer strategisch, hè? Want dan Ja. als zien we je Joert net zitten. Alles in het teken van die spelen natuurlijk. Jevgeni zei nog naar Atlanta, naar de Olympische Spelen. Je zit er dan eerst in een pool. 3-0 winst op Tunesië en Rusland. Dat wie even inkometjes dan nog op dat stuit. Rusland niet. Rusland niet? Nee? Nee, zeker niet. Poeh. Nou ja, 3-0. Dus ik ben even scorebordjournalist. Nee, daar konden we goed tegen spelen. Ja? Altijd tegen Rusland konden we Wij goed hebben in de spelen. hele finale. Ik werd in de Halve Russen finale spelen. ook, ja. Ja. En ik denk dat de beste wedstrijd is die ze ooit spelen. Nou, dan kom ik aan stoppen. Eerst nog even naar in diezelfde pool. Moest je hem de tweede wedstrijd, ik had je in Italië. En die verleer je maar 3-0. Ja. Ja. En die kom je letter in de finale wat je. Maar in die poolfase, wie je toen kansloos is? Ja. Ja? Ben je het vat tikken eigenlijk? Nou, dat idee heb ik nog wel, ja. Ja? Ja. Ja. Kun je het überhaupt nog een beetje van de geest stellen? Want als ik oplijst Tunesië eerst, weet je hem dat nog? Oh nee, dat weet ik al in het Nee, trek boeit je net. Tot Tunesië mochten ze van mij naar de openingsceremonie. Oh ja, ja. Dat is Tunesië weer. Als dat de eerste wedstrijd Italië of Joegoslavië was weer. Maar dat wie ik de eerste keer dat ik daar west ben. En dan weer de eerste keer dat zij Bij weer... Scheveningen. Zij weer net bij de 2-0 net. Nee, en ze weer in Barcelona, ik net de West. En ik voer dat... Dat is altijd heel moeilijk om de opening vol of net te waren. Nee. Emotioneel is het bijzonder, maar je gaat dan bij wijze van spreken om 4 uur fut. En dan kost het 2 uur weer om in het hotel. Op de foto Dat kan Ja. inspiratie, ja, maar dat kan die ik gewoon Nou. op een paar opbrengen. Als ik er weer naartoe mag, ik ging niet naar de opening. Nee? Niks aan? Ik ook Nee.
Je zit, Die zet ik net. je nee? zit met te wachten. Ja. Heel lang wachten. Nee, dit Je is zit heel echt lang. heel lang te Jan, wachten. hier op Piekenvel? Ja, maar ik ben te even maar ik bedoel, Ja. dat wachtje. Ja, maar ik bedoel, ik vond het wel heel indrukwekkend. En zo simpel is het ook. En ik bedoel, het view wordt ondersteunen door terug, Mohamed, ja. Ali. Mohamed Ali, Ja, dat dat is hele bijzonder dream team natuurlijk. natuurlijk. Ja, die hier toen al Dus dat Parkinson die wel- volgens mij. Indrukwekkend. Celine Dion, wie direct nog. Zo. Ja. Nee, maar goed, Best ik niet zo. het werkt meer het idee. Celine Dion had geen indruk maken op Olaf. Ja, Olaf wel op Celine. Ja. Ja, dat was was om net. Ja. Nee, Had je nummer? Had dat nummer? zij wel van hem. 06. Ze bellen het nooit. Die zou er dus 4 keer bij de Olympische Spelen. Was altijd bij de openingsceremonie? Nee, één keertje maar. Eén keertje maar. Ja. Dat Alleen, ging in Atlanta dus. ja. Oh ja, oké. Dan komt Aastik nog eventjes verder hoor. Je verliezen dus van Italië. Daarna win je met 3-0 van zowel Joegoslavië als Zuid-Korea. Kun je me dat nog iets van herinneren? Ja. Albert Dabo? Wat weet je er nog van? Korea spelen we in Orenzaal. Oh. 30 kilometer verderop. Ja. Ja, dat nemen we je DKV trouwens. Maar dat DKV, terzijde. ja, dat is het ook, ja. Italië verleidde in die pool geen enkele set. Daarna in de kwartfinale had je in Bulgarije. Wie dat ik nog zoiets van... Nou, die Dat ding was dat een rotwedstrijd. Nee, dat was een Ja. zware. Ja. Oh, en toen kwam jij erin, voor mij. Richard? En Jan Nee. kwam er ook in. En Jan kwam erin. En Misha. Nee, Jan en Misha kwamen erin. Maar Dramawedstrijd. dat was een moeilijke wedstrijd, omdat Ja. de Bulgaren waren goed ook. Ja, je Moeilijk verleidde team de tegen spelen. eerste set met 14 section. Daarna 15 jochen, 15 treien, 15 tretjen. Ja. Maar ik 12 treien voor of zo. En dan werd het weer 15 tredje in de tweede Ja, set. ja. Dus je hebt een drama-wedstrijd. Ja. We kregen daar geen grip op. En dat gebeurde wel vaker. Er spelen een paar jongens. Luboganev, Ganev, een hele grote Bulgaar en Tonev. Het lukt alles. Wij hier altijd moeite met de energie van de Bulgaren. We hadden geen enkele wedstrijd eigenlijk makkelijk van won. Nee. In de kwalificaties net, Europees kampioenschappen net. Joegoslaven terug, al die week. Hè? Joegoslaven. Dat Ja. ben ik van die dregen. Ja. Maar Jan Postema kamer wat meer in de Richard, ik wat meer. En je bleun je Mick, vooral in het team toen, onder de finale, onder de meidenfinale? Of dat speelde je maar soort toen? Nou, ik in seizoen ga ik net een soort spelen. Ik ben geen basisspeler. Nee, Richard ik niet. Nee, ik ook niet. Nee, zeker. Nee, Olaf ja. stond dezelfde positie als Olaf. Olaf weer de beste van deze treien. Ja. Nee, het was een andere positie. Ja, nee, snap ik. Nee, maar ja, soms had de ene wedstrijd had meer nodig op het orenvlak en Ja, op het ene vlak. En dat is altijd. Ja, en dat is op dat moment wordt dat dan duidelijk. Ja. Weet je nog? Ja. En Ja, Gavrilov dat is speelde dan- toen bij de Sorry? Bulgaren, weet je nog? Ivo, Gavrilov. Want Gavrilov speelde eigenlijk niet eens. Hè, die kwam, die, Ja. ja, Een grote ster die speelde gewoon niet goed. En die werd al heel snel gewist. Toen kwam Gavrilov erin en die deed ons echt pijn. Ja. Want dat speelde ik namelijk 2 jaar daarna speelde ik met hem kleine- samen in Italië. Ja. Toen zei hij dat ook. Ah. We hadden jullie kunnen pakken. ja. Ja, ik zei, Nou, het gekund. Bijna. de kracht, denk ik, van Jan en Richard en, Olaf. en Misha is dat we toen op een gegeven moment een aantal basisjongens Ruud Helje kennen. En dat ze even gewoon op afstand schenken. Want de assist stond niet in, althans dat is de interpretatie van de coach. Ja. De assist vers, dan komt er op een of andere manier, krijgt geen grip op die tegenstander. En soms is het dan goed als er even uit die is om even restig op afstand te zien. En dan waarom komt dat er weer een beetje skinne grip op het geheel krijgt. Ja, dat had misschien wel werken voor die hele finale. Want die ging bij 50-10. Toch relatief eenvoudig, maar wees op Rusland. En daarmee ging je naar de finale. Dat is in mijn eigen bijna de allerbeste wedstrijd die we constant Ja. spelen hè, in de Russen. Dat we je onvoorstelbaar goed. Heeg niveau. Ja. Misschien wel de beste wedstrijd die hem spelen had dan. Beste is ook Ja. een toernooi, ja, zeker. Ja. Ja. Dat vond ik ook. Ja. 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 En want dan kom je hem dus werd in die verrekte Italianen in de finale. Ik doe wie Italië nog altijd de favoriet. Nou ja, als Trein Verlenen is die in de voorronde. Ja, dat lijkt mij ik. Maar ik weet net hoe dat daarna... Nee, oké. Ja. Hoe ging je hem die wedstrijd zien? Kun je hem daar nog van tevoren van de wedstrijd, de dagen ervoor, de jong ervoor, de middag ervoor, kun je hem daar nog dingen van herinneren? Hetzelfde als als altijd. Ja? Ja, maar dan zou dus de week niks te doen in Atlanta, hè? Nee, verveling. André Hazes op de kamer. Ja, één dag spelen, 1 dag trainen. 1 dag spelen, 1 dag trainen. Nou, toen hadden we 2 dagen vrij. Toen zijn we even naar het Holland Heinekenhuis geweest. Op de fiets. Nee, Oh nee, dat was in Barcelona. maar daar zijn we even geweest. Had Want wie dat van jij een takje? 12 uur ben we geweest en dan ben we weer opgekomen. ja, toen zijn we weer weggegaan. En Dan hadden we een heel soort Amstelhoorn, of dat net? Nee. Oh. Nee. Oh. nee, niet. Maar je voelde hem wel. Ja. Dat wel, want het was gewoon... Sfeer.
Nee, maar ja, je bent continu aan het trainen, Even wat aan het anders. reizen. Ja. En dan zit je weer in die eettent met 10.000 sporters. Nou, dan ga je weer in dat treintje weer naar... Ja, Moest er eigenlijk niet zakken hoor. Nee, hier met al die, dat er eigenlijk niks om weer daar. Ja, je had 2 computers en dan zeiden ze van... Ja, dan kun je internetten. Ik zei, wat is internet? En Bas van der Goor, die wist dat. En die zei van... Nou, dan staat er ergens een hele grote computer. Daar komt alles samen en dat kun je opvragen. Ik zei, oh, dat is mooi. Nou, jullie zijn met die Russen volgens mij nog... Ja, we gingen lasergamen. Lasergamen met die Russen. Maar dat is ook niet leuk, want die gasten die waren allemaal 2,20 meter. En die schoten ons dus boven die schot, over die schot heen. Die Nike en ik kast. Ja, dat is ook niet leuk. Dus ik zat ergens zo te schuilen en zo. Pak zo, boem. Dat mag niet natuurlijk. Dat deden we toen, ja, dat klopt. Ja. Maar ik weet nog... Daar was ik niet bij. 1,60 meter, ja. Nee, ja. En wij maar- was ik weet nog, toen wij in Atlanta aankwamen, toen moesten we geloof ik 4 of 5 uur wachten met de accreditaties. En Theo Rijtsma, 4 mei is mij, NOS-commentator. en die zei letterlijk tegen mij, hij zei, dat is voor hem een van de meest memorabele momenten geweest. Oh, ja? Hij zei, want de waterpolo's hier en er en wat andere teams, en die gingen over die hele luchthaven en klaar, dat mensen hier en het kon net mis nog. En zij zie het, wacht je. Ja. Alsof ze gewoon... Veen. dachten van, ja, de enige reden waarom we hier binnen is om proberen goud te winnen. Ja. Dus de energie sparen en net dingen waar die net nodig binnen. Nee. En dat jouwt ook de professionaliteit aan die ze bij Arie leert hebben en die ze ook in de Italiaanse competitie leert hebben. Wie er dan een... want je zou al heel vaak in Italië spelen. Nou, 10 keer verlen. Wie er dan nou een oorplan dan oors om ze te verslaan? Wie er een gouden greep? Of is Louis van Gaal zo'n is een gouden pik? Maar iets in die trant? Nee? Wie gewoon... Het zie je weer wel steeds voor mij, of voor de coachingstaf, zo van welke opstelling moeten we nou precies spelen. Ja. Want eigenlijk speel je bij volleybal 12 wedstrijden. Hè, want je draait met 6 terug en door, dat draait 6 door, dus 12 wedstrijden. Ja. En dan probeer je erachter te komen, wat is nou de beste matchup, sinds we dan de opstelling Chinua de Italiaan. Nou, dat is hartstikke moeilijk, want als hij weer wat oors doet, dan klopt het al en meer. Wat voor rol speelden deze 3 Vriezen aan tafel in die finale? Ja, de rol die... Daar een beetje, ja, ik bedoel, naar Auron is het altijd wel makkelijk om het te betekennen. Richard, ik zie het toen ik je herinner, je tot dacht van ja, Olaf en Richard is zoiets van de paai liet ik steen en Wout Weghorst zei van ik zou het ik wel kennen. Oh ja. Want Richard wie wel Safir dat ik wil het gevoel hier, ik ken het wel. Dus waar de coach nou met voetbal mee zit van moet ik nou wisselen of net wisselen, dan verhoort het er wel iets in een rol. Dan gebeurt er bij Olaf iets, maar er gebeurt bij Richard ook iets. Richard, wie is de Weghorst van toen? Nou, het was niet zeg maar te sprake komen dat ik zou starten of zo. Nee. Dat was zonder twijfel. Olaf was gewoon de betere speler. Ja. En in die finale speelde hij ook fantastisch. Maar in de tweede set had je even een klein dippie. En toen kwam ik erin. En heb ik een halve set gespeeld. Ja. Heeft Olaf een beetje weer opladen. Ja. Maar Richard maakt hem ook wel beter. Ja. Dat helpt vaak, maar hè? dat is tijdens training. Dat is 6 tegen 6. Niet wij- eens zozeer tijdens dat Olympisch toernooi, maar de hele zomerperiode dat je weer bij elkaar komt. Ja. Ja, Richard kon wel volleyballen. Ja. Nee, Ja, maar heel maar Ja. dat is echt waar zo. Ja, ik kon wel volleyballen. ja, ik was niet alleen en we natuurlijk, dagen elkaar ook wel uit. Ja. Maar dagen Maar elkaar uit, zeker. Ook Ik daarna zou je wel nog. vertellen, het was wel zo. Ik moest wel aan de bak. Ja. En dat had geholpen. Nou, zonder meer. Nee, maar dat zonder is meer wel het geholpen. team Jan. Jan weer de beste blokkeerder ter wereld. Van de hele wereld. En dan heb ik in oktober 94 gaan wij een lang gesprek gehad. En toen zei ik tegen Jan, nou ik beloof dit was minimaal 30 seconden mij door op de Olympische Spelen, maar dan moest wel een uur lang terug trainen. Maar als je het traint, met u, dan maakt je Bas waarschijnlijk de Michael Jordan van het volleybal. Is dat nou? Ja. Want wij Kun je hier nog herinneren, Jan? Ja, nee, want ik dacht van, nou ja, ken ik dat nog wel? Hè? Want ik weer eigenlijk al een beetje bij het hechtepunt West een beetje. En ik met mijn schouder, dat ging ik ben helemaal 100. Dus, nou, qua leeftijd misschien, maar qua percentage net. Dus, en toen zei Joop van, nou, dat we eigenlijk aan het eind van het seizoen in Italië, zei van, nou, dan komt er nog een simmer achteraan. En juist het zitten, nou ja, en dat is uiteindelijk is dat gebeurd. Dat wie echt, ja, toevallig heb ik mijn laatste kunstjes een beetje. Ja. Dus, maar En ik moet er wel aardig blokkeren. En daarom speel ik in Italië. Nee, maar de statistieken ben dan ook heel makkelijk.
Want zoveel punten, en dat ben direct de punten. In Bulgarije heb je de zaak omgedraaid volgens mij. Maar goed, dat is uiteindelijk is dat tijdens de training, wat Olaf zei, zij in zijs en dan moest je hem spelen, dan moest hem blokkeren of bij hem langslaan of weet ik het wat. En dat wie mij de middens extra, dus we moesten een ander eigenlijk scherp houden. En dat wie, ik zie het mij. Je speelt wel meer dan 30 seconden, is duidelijk. Wordt. Ja, maar goed, dat is het leuke van wissels. Ik heb eigenlijk altijd spelen, hoe gek het er klinkt. Ja. Laatst vregen dat hier nog aan mij. Maar ik heb altijd spelen. Ik kan me eigenlijk net heugen dat ik een soort op de bank zit. Nee. Maar daar toch waardeer ik wel heel erg de bank. Oh ja. En dat scheelt ook, hè? Ja. Het wie op zichzelf wel een strijd. Het zij in de wedstrijd, het zij op een training. En dan, maar dat maakt het altijd wel weer, dan maakt het wel der lezen. Alle keren weer. Je won de eerste set in Italië maar 15-12. Daarna je wel even weer een iets mindere fase. De tweede set verlies je maar 15-9. Dan is het 1-1. Dan komt de derde set. Weet je hem daar überhaupt de uitslag nog van? Nee. Ja. 15-11? Nee. 12? Nee. Ja, zo kan ik wel. 13. 14. Ik heb wel Wikipedia erbij. Nee, we stonden 11-7 achter. Dus dat moet ergens... Weet je ook nog? Nee. Ze hebben onder de 10 best geweest. Sectie 14. Weet je dat de derde set? Ja. Oké. Ja. Zo spannend nog, ja? Ja. Vierde set, weet je die dat ik nog? 15-9. 15-9? Ja. Johan. Ja. Ja, zegt je 14 verleren we de derde set. Nee, je moet Nee, niet. gewonnen. Ja, Ja. gewonnen. De vierde verloren vrij dik. Ja. Nou, ik heb het nou even op verzekering natuurlijk, maar dit natuurlijk weer. Dan komt die vierde set. Ja. Hing je hem toen een gevoel van we kunnen ze pakken, of we matten ze pakken, of we binnen beter, of dit is het moment. Hing je hem dat? Ik persoonlijk, maar ik ben aan de kant begonnen. Ik denk dit komt goed. Ik ook, ja. Vanaf de bank. Wij zien een soort bijnander, maar Waarom hing je dat dan? dat gevoel, waarom weet ik het? Dat is gebaseerd op niks. En we hebben 3 keer als een matchpointer, 2 keer als een matchpointer. Gewoon. Ja. 1 keer. 50-40. Dat zei ik. 1 keer, ja. 50-40 aan zijn voorstand. Ja, precies. Maar, en doe ik steeds het gevoel dat het komt. Maar dat zeg ik, dat is gevoelsmatig. En waarom weet ik net. Nee. Olaf? Is het gevoel, nou komt het goed? Of wie dat dan? Nee? Gewoon weer spelen. Gewoon spelen meer niet. Stand op 0. Nee, gewoon je ding doen. Ja. Zie je, eind van de set ook. Joop vraagt 2 keer bijna achter elkaar een time-out aan. Olaf des Nou, Duivels. die tweede time-out. Die tweede time-out, dat was pittig. Ja, maar eventjes voor de druk niet, want het is, je komt zelf op 14 tredje. Dat wie hem eerste matchpoint. Ik had natuurlijk Rob Sjoen, als ik heb het ding, dan wordt het 14-14. Ja. En dan is de eerste time-out, denk ik. Ja, in je time-out is met als Toffoli aan service is, en Toffoli hier steeds de neiging om u zwier onder druk te zetten. Dus die ene keer neemt ze een time-out voor die eigen team, maar soms neemt ik een time-out tjen de tegenstander. En doe je dus al lulke Olaf, maar die eerste time-out? Nee. Deze? Nee? Het vader vond hij onnodig. Want de tweede, toen kwam zij op 50-14 voor, want zij pakt een break, zeg maar. Ja. En toen nog een keer een time-out. Ja. En daarom is het leuk. Ja. Ja, dus voor Olaf is dat een onderbreking van zijn ritme. Ja, Ik had zoiets, gaan we nou spelen of niet? De boel wie hem En dan kwam hij ontregelen. weer met een time-out. Ja. Ik denk, nou, Waar is dat nog voor nodig? En wat zou je zie, hij doen dan? zal zijn redenen er wel voor hebben. Ja. Maar ja, Nee, maar dat, ik bedoel... daar best niet mee bezig tijdens die wedstrijd. Hij speelt. nee, ik ben aan het spelen. Ik speel maar op 12 schaakborden bij wijze van spreken. Ja. En ik wie op dat moment wie ik bezig met van hoe kan ik het ritme daar onderbreken. Just op het met moderne volleybal. Ik hoop dat iemand die een hoop, de Miel Abdelaziz, die scoort nog wel eens wat ballen achter me waren met de service. Ja. Direct de time-out. Ja. En het merkwaardige is dat heel veel mensen dat de tweede serve net goed van kennen. Nee, dat ritme onderbreken. Ja. Maar achteraf een goede kar. Ja, briljant. Ik vind nog steeds helemaal niks. en nou, Olaf wordt er nog steeds leuk van. Ja. Maar ja, misschien hadden we dan weer zilver geworden. Dus, Ja. hier ben je net zitten. Wat zei ik om op 50-14? Weet je nog wat er toen gebeurde? Nou, we hebben net even een stukje... Ja. Eerst tempo van Basje, hè? Ja. Ja, was je boy. Wat van de goor. Ja. Ja. Want Nee, je dat- pakt 3 punten op Riegen. Ja, dat die wel aardige, want in 94 verleren we van Italië in de finale. Ja. Stonden Tollewal Op het voor WK. in de vierde. En de laatste bal WK. ging eigenlijk al naar Blanchet.
Of nee, Ron Zwerver. Ja. En na die tijd zijn Rondje mij, of zijn Blanchetje mij. Wat er gebeurt, als we werken in de finale staan met de laatste bal, ik het zeker net naar Ron Zwerver. Ja, toch wel. Wat gebeurt er? Giet dus toch in de routine, giet hij nee. En weer scoorde die bal niet. Niet. Nee, uiteindelijk mag het nog komen van nou ja, het legendarische commentaar toch eigenlijk ik wel van Stekelenburg. En de heid van Jeroen Stekelenburg, die we nou ook dagelijks had op de tv-show bij het EK. Maar dat die bal boeten de antenne gong. Geen antenne. Weet je de antenne zelfs? Wat, Ja, de tegenaan. Ja, want hij is zien commentaar uit, die boet de antenne om natuurlijk. Hè. Maar die eigenlijk een Iedereen heel min van commentaar op zo'n moment. Nee, flauw natuurlijk. Maar dan, wat gebeurde er? Wat dien je hem, Olaf? Wat wie het eerst? Wat stond hier? Dat kun je dat nog herinneren? Was het Rondje lopen. Rondje lopen. Ja, rondje hardlopen. Waarom, weet ik ook niet. Nee. Maar je bent even helemaal van de wereld. Ja. Dus ik ben gaan rondje lopen. Ja, je trekt Jans op. En toen kwam ik Jan een keertje tegen. En die En toen was je moe, want toen heeft Jan je een hele tijd getild. Ja, die telde mij op. Hij zei, je zult wel moe zijn. Na zo'n lange wedstrijd. Dan zal ik je even neerleggen. Straks een biertje van mij. Dus, je bent met van alles en niks bezig. Ik weet het niet. Ik weet het niet. Jan, wist dat verder nog? Nee, weet ik. Ja, nou, opluchting of... ja. Willem-Alexander kwam wat veel op. Ja, die ik leer het al. Maar dat weet ik net zeker. Boeien, ja. Ja, dat was toen een hele discussie, hè? Dat hier? Ja, want dat zie je bij de hockeyers. Ik die net weer een maatschappelijke discussie. Hè? Daar bij Nederland zich dan er ook over maken. Het is voor mij dat wel dat een kroonprins zomaar op het veld komt. Want hij moet toch wel zorgen dat hij... Wie gehoord hier? Hij ziet het nest elke keer. Nog geen social media. Nee. Dus dat kon ik een keer. Nee. Weet je nog wat Jodien na dat eerste laatste signaal? Nee. Richard? Nee, gekte. Ja, nee, iedereen met maar een andere. Ja. Dat was ook wel heel bijzonder, hoor, moet ik eerlijk zeggen. Dat was echt een van de meest bizarre momenten die ik ooit heb meegemaakt. Ja. Wie het misschien wel het mooiste moment van je leven? Of, want je mag er altijd bij zeggen, je misschien wel je bruiloft of de geboorte van je band. Maar liever dan maar eens Denij. Nou, wat ik... wij relativeren altijd wel wat. Hè? Wij winnen, als we winnen, dan is eigenlijk het mooiste wat er is. En dat is... en dat denk ik mezelf dan ook altijd achter staan. Dan weet ik het wel. Zo van, nou, zo van winnen is leuker. Als het nou in de nieuwe telling zou dan 24-20 wezen. Ja. Dan denk ik nog steeds, nou, dan is winnen toch nog leuker. Dus. Ja. En dan wordt het gin en altijd punt per punt. Dat van die dingen waarvan ik zeg van nou, maar dat is van mezelf. En winnen is altijd leuker. En verliezen, ja, daar leer ik mee omgaan. Maar dit is toch al vrij nuchtere analyse van iets wat Utrop is dat sportmoment van de vorige eeuw. Bij mensen denk ik goelend van op de televisie zitten. Dat is ik zo. Maar wat het wel is, wat ik wel merkte, is dat we wel heel erg bij op het veld, zeg maar, bij een ander winnen. En boet het veld wat meer van een ander. Oh ja. En dat jouwt verder niks, maar dat is, maar daar wiet wel even een hele intens, amicaal moment. Ja. Krijg je er ook nog piekenvel van? Kun je dat nog oproepen of weer dat? Nee? Nee, persoonlijk net. Maar rekt het je hem net meer echt? Het rekt me wel. Ik ben er heel trots en wies mij. Ja. Maar want het is net zo dat... En dat werd dan vertaald in een medaille. Nou, ik hoef een medaille ook net in de vlier te lezen, in een tegel of op een schilderij. Nee, ja, maar dat bij mensen die doen het wel. Maar ik ben er wel trots op. En, maar wat ik volop belangrijker vind, is... Nou, en eigenlijk, dan hebben ze even contact met een maar we eens even bij een ander komen. Ja. Nou, dat vind ik dan volop belangrijk. En dat is dus nou 3 keer lukt of zo? Nou, eigenlijk gebeurt het elke jaar hebben we wel even... Ja, maar we komen nooit bij een ander. Nee. Dat zou eigenlijk wat vaker matten. Ja. Nou ja, misschien maar vond hij weer. Nee, maar goed, het idee dat het... ja. Oh ja. Is er nog iets wat... Tijdens dat toernooi, of die finale, of die dag, is er iets gebeurd wat nooit de boetenkamer is? Of is het dat weet geen in, maar dat... Heel veel. Ja. Maar niet voor kinderen, oortjes. En wat er al met Heinekenhuis is gebeurd, gaan we niet vertellen natuurlijk, hè? Waar? Met Peter Koelewijn, toch? Dat houden we maar voor ons. Gezongen met Peter Koelewijn, maar
Nee, maar dat gebeurt ook niet zoveel. Nee, het was Spannend. bloedsaai. Maar, Maar Nee, in maar de dat gebeurde- huldiging daarna of zo. nee, wij wonnen in 96 ook de World League. Ja. En de avond daarvoor, nou, gespannen, stress. Oh. En ik sliep altijd met Jan op kamer. Ik zei, Jan, slaap je al? Nee, ik kan niet slapen. Nou, even een biertje. Eentje. Allebei een blikkie. Dat doen we nooit. En we drinken hem op en meteen slapen. Oh ja. En we winnen. Ja. Die finale tegen Italië. Dus wij zitten daar in dat Olympisch dorp in Atlanta. Jan, slaap je al? Nee, ik kan niet slapen. Nou, heeft Jan even 2 biertjes Nee, het was anders. Ja, maar Nou, dat- dan zei dus, ik heb zin aan 2 dingen. Ja, ook dan weet ik het wel. Nou, ik zei het ene kind wel voor die reden, het andere niet. Dat is hetzelfde door. dat is biertje gehaald. Ja. Alleen biertje. Nou, biertje opgedronken, Maar ik- meteen slapen en weer winnen. Ik moest, want het weer al je gedraaid. Ik weet niet dat dat is, maar ik moest al je bij feestvierende mensen lopen. Nee, ik moest naar het kantoor daar. Ja. Want daar achter bij de administratie, daar stier dan een koelkastje en daar zie je een paar biertjes. Dat wisten we dag. En, Dit is Bolhuis ook wel. ja, maar goed. André Bolhuis weer Dat nog niet chef van de de mission. chef de Ja. Dus Ja, nou, ja. dan zat stiekem een beetje zo en zat ik weer naar boven aan. Ja. En we hebben lekker slipt en we hebben gewonnen. Dus Ja. ja. Prachtig. En dan op Moeansbetiet komt dan het NOC bij met Juster Jonne met de nacht. Ik wist 2 twee jongens biertjes. werd. Ja, we hebben beide een biertje dronken. Ik zei, dat komt wel goed, want dat ging in de World League in goed. Nou, we waren de volgende ochtend aan het rekken en strekken. Ja. En er kwamen nog wat Nederlandse feestvierders langs, hoor, van sporters. Ja. Ja, dat is lastig. Oh, ja, Ja. dat had natuurlijk in Brazilië. Ik maar Die- maak hem al die- je vergelderd. Nee, Nou ja, En de hockey's natuurlijk, want die waren net... die hadden goud gehaald. Ja. Ja, hadden ook We waren de goud. laatste. Ja, weer de En- laatste. Nou, die gingen naar huis en wij zaten dat rekken en strekken. ja. Dat is soms wel moeilijk, hè? Dus als je zit zoutje Ja. dagen door het spelen en er Ja. binnen een hele hoop die binnen eigenlijk na 4 dagen, 5 dagen, een week of na 14 dagen kleer. Ja. Dus die hebben een hele andere Ja. atmosfeer dan de ploeg die helemaal tot de laatste dag geconcentreerd werden. Maar die werken in een omgeving waar niet meer serieus is. Voordeel daarvan is wel dat we heel veel Nederlandse sporters op de tribune hadden. Ja. Dat Dat was wel. wie dan Ze kwamen wel al eerder. voorzichtig konden Ja, bieden. die kwamen eerst niet binnen dat- ook, hè? En dat wie van Jan de laatste Olympische Spelen. Ja. En nou, eventjes richting, wat was nou? Niks. Mooi leven. Nee, maar, Nou, ik ben, eigenlijk, ik ben altijd huisvader ja, geweest. ja. En mijn vrouw, die, op het moment dat de carrière van mij aanroem wie, toen kwam mijn vrouw in haar carrière. Nou, we hebben een andere ambitie overlapt. En En ik Olaf, ben thuis blijven voor de band. Ja. En, nou ja, dat is eigenlijk... niet te onderschatten, en zo die ik ben zeggen. die ben hartstikke dooruit, dus ik ben hartstikke klaar. Olaf, wat was het nou? Ik werk bij Topsport Noord. Wij faciliteren de topsport in het noorden en vooral dan in Heerenveen natuurlijk. Ja, lifestyle coach, hè? Aanspreekpunt voor Ja. de jonge sporters. Niet van uitvoering hebben. Ja. Hoe ik zie de En, titel lifestyle coach, maar vind Olaf helemaal niks. maar Deze, vind ik Aanspreekpunt. niks. Nee. Ja. Nee. Ja. En Richard? Ik werk bij een business management kantoor in Amsterdam voor sport entertainment. Ja. Vooral DJ's dan in ons geval. Oké. Wij begeleiden eigenlijk DJ's internationaal. Internationaal? Vooral Amerika dan, dat is dan mijn specialiteit. Oké. En we doen dan ook topsporters. Ik heb een aantal topsporters ook. Bekende namen erbij? Nou, een paar van die beachvolleyballers Oh ja. bijvoorbeeld, die nu naar de Spelen gaan. Oh ja. Tenminste, een paar, één. Bekende Daar is één. DJ's? Ja, dat zijn wel de grote, ja. Dat zijn de echte grote jongens, zeg maar. Wel, Maar dat is er waar dat binnen. nee, ik mag eigenlijk geen namen noemen. Nee, hè? Maar het zijn wel hele grote. Oké. Dus Hardwell of zo zit er wel bij. En dat soort namen, ja, Ja, zeker. ja, Ja. Albert, je vertelt nou, je ben je nou in Oranje Waard, maar hoe zit de Cape? Maar wat doe je verder? Ik ben eigenlijk correct gestopt. Bij Lycurgus heb ik geholpen om iets meer proberen van een club, een bedrijf te maken. Ja. En ik doe nog wat bij de Internationale Volleybalbond. Oké. Wat correct dan? Ik ben bezig om te zien of we voor een soort Hall of Fame kunnen maken voor goede spelers en coaches. En ik zie naar oren spelregelontwikkelingen die een beetje passen bij het moderne
brood en Oké. de tv. Dat het wat makkelijker toegankelijk wordt voor iedereen. Ja, en de maaien die ging net naar de Olympische Spelen. Nee. Maar de vrouw je wol. Benny Tuinstra uit Snits. Wat zou je eerste reactie wijzen op het moment dat het vinkje net zetten is, zodat je net speelgerechtig binnen? Want dat is Benny Tuinstra ook aan. Dat toch goed die hele Nations League, de kwalificatie riegen dit maar dan wil je toch gek. Ja, Ja, dat is vreselijk. punt. Vreselijk. Zodat je Zit kent er dat wel mensen. op toekomst in dat team? Dat is misschien vol interessant. Nou, dat is nou denk ik net een beetje moeilijk. Want er zitten wel wat jongens in die al jaren 30, 32 binnen. Dus daar zit wel een beetje slijtage op. Er zitten ook wel wat jonge jongens aan te komen in Nederland. Ja. Is er wat Friesen bij? Nee, net zo volle. Net zo volle. Weinig, hè. Ja. Net zo volle. En als we het toch hebben over nee, de Olympische Spelen van 96, even een lietsquizvraagje. Wat hadden volle naam ook te krijgen? Arie de Jong, Nico Rinks, Diederik Simon, Henny Dompeling, Mark Neleman, Teun de Nooijer, Reiner Nummeror en Richard Schuil. 5 keer Olympische Spelen. Ja, heel goed, heel goed. 5 keer. En zij moet ik zeggen, ik denk best voor. Ja, nee, maar heel... Moest krijgt dat weer. 5 keer, ja. 5 keer. Ja. Ja, Er zijn net volle. Er zijn maar 2 die vaker de spelen bij elkaar. Weet je toevallig waar dat dan mee winnen? nou, Antje van Gunsten, Ja, denk ik. dat die had zo'n keer. En die oren die wist ik net, dat was een kleiduifschieter. Oh, echt? ja. Ja, Ja, die was ook in Barcelona. Oh, is dat die... ja. Swinkels. ja, volgens mij stopte hij in Barcelona. Ja. Maar beachvolleybal kan nog wel een hele mooie carrière hoor. Ja, zeker. Ja. Zeker. Ja. is ook nog 2 Olympische Spelen en zo. Maar ja, ik bedoel, niks haalt het op Olympisch niveau, niks haalt het meer bij die eerste. Want Nee, hè? Olympische Spelen is alleen leuk als je wint eigenlijk. Want als je niet wint, dan wil je eigenlijk wel snel mogelijk naar huis. En ik heb natuurlijk vaak verloren dan gewonnen. Simpel is het ook. Nou ja, eigenlijk is 4 keer verloren en 1 keer gewonnen. Zo'n hoe die een beachvolleybalcarrière, ik nog een hele podcast maken kennen. Dus ik wil net onderspelen litten, maar Het is heel bijzonder wat Ja. Richard Dien had. ja. Hè, dat hij gewoon begonnen is als bij het indoorteam. Daar speelde vervolgens mij Reinder de keuze maakte om naar het beachvolleybal over te stappen. Ja. En daar zag hoe te spelen. Spelen dan nog 4e uiteindelijk. Maar dat was Ja. ook heel leuk. Ja. Hè? 5e en 4e, ja, dat is al een beetje, dat is al een smetje op de. Want voor de rest hebben we echt wel veel gewonnen natuurlijk. Ja. Maar ik had liever nog een keer een medaille gewonnen. Want dat gevoel is gewoon, wat jij ook zei, het gevoel van winnen. Ja. Hè, dat Ja, gevoel van winnen is het mooist. En zeker op Olympisch niveau. ja. En dat vind ik wel jammer. Dat is dan het enige smetje. Maar Snap ik. Mooi dat je hem dankzissen. Vond je het leuk? Hartstikke leuk. hartstikke leuk, Om ja. want toch weer even bij elkaar te wijzen, Nick. Door de U20 hier kennen we wel misschien. Althans, die draaien. Kan ik dan met een rolstoel hier naar binnen? Dat is toch leuk, hè? Dat hebben we nog wel dan. Dat hebben we nog wel, toch? Nee, ik vond het hartstikke leuk. Deze podcast is ik ben waarom te sharen op YouTube. En waarom te jaren vanzelfs op Spotify. Op uw website, app. Je favoriete podcast app. Volgende week ben we er weer met een Olympische podcast. Dan met Olympisch Monique Knol, Jering Huizinga en Petronella de Jong. Werd mij bijzondere verhaal, kan ik je wel vertellen. Bedankt voor het zien. Tot de volgende keer. Hoi.